Helemaal. Wat is een hartje? Wat is een liedje? En wat is een maas? En wat ben ik? Is het versliet, zo met een feeling, and what is this world, zo met wat is de food, zong en zien het trachten, van links naar rechts, in hallo. Maar dan ook helemaal niks. Wat is de muziek? Zongen relaxen. Wat is de leraar? Zongen het wat. En ook